Hallo, allemaal. Super leuk. Ik kijk naar toch wel de video der video's van het hele jaar. Tenminste, ik heb altijd heel veel zin in deze video. Ondanks dat mijn naam geen make-up naam, kanaalnaam meer heeft, vind ik het toch heel erg leuk om met make-up bezig te zijn. En is dat ook toch wel een onderdeel van mijn leven nog steeds. En ik heb vandaag super veel zin om je te laten zien welke make-up producten ik allemaal op heb gemaakt in 2022. Het mandje heeft weer een tijdje, ja, het is nou leeg, want ik heb het hier geordend op mijn bed, naast mijn bed gestaan het hele jaar eigenlijk. En ik heb vandaag ontzettend veel zin om je te laten zien wat er allemaal in zit. En wat ik dus in 2022 heb opgemaakt. Ik heb wel het idee dat het voorgaande jaren misschien iets meer was. Maar dat komt ook omdat ik bezig ben met een opleiding. En dat ik daardoor iets minder energie en fut heb om me op te maken. Want die opleiding kost gewoon heel veel energie. Ik vind het super leuk, maar het kost ook energie. Dat is ook logisch. En het is ook wel grappig, want mijn vriendinnen konden altijd aan mijn make-up zien of ik lekker in mijn vel zat. Als ik lekker in mijn vel zat, had ik altijd make-up op. En nou het zo zoiets van, ja, maar je zit goed in je vel, je bent vrolijk en toch draag je geen make-up. Ja, het loopt gewoon even wat meer door elkaar. Gewoon ook energiegehalte technisch. Maar ik zou zeggen, laten we gewoon niet te veel kletsen. Dat lukt me toch niet. En gauw gaan beginnen. Ik heb 2 grote primers opgemaakt en 1 proefmonstertje. Dit is de Estée Lauder, de Illuminator. Ik ben trouwens heel erg verkouden. Sorry als je er last van hebt. Je hoort het gewoon dat ik schor ben. De Illuminator. En ik kon eigenlijk al wel raden, en dat is ook waarheid gebleken, dat deze niet geschikt is voor mijn huid. Ik heb een vette tot gecombineerde huid. Zo, een vette tot gecombineerde huid. En dat past deze primer niet bij. Wil niet zeggen dat het een slecht product is, maar het past gewoon niet bij mijn huidtype. Mijn huid werd er wel heel erg mooi van, maar ging ook na een paar uur glimmen. Maar ik weet gewoon dat dat met de meeste primers, foundations is wel of glow, of hydrating, of hello effect. In de naam zit, weet ik al dat het niet gaat passen. Maar hij was desondanks was wel een goede primer. Maar ik koop hem niet in het groot. 2 budget primers opgemaakt. Deze is van Makeup Revolution, de Mattifying Niacinamide Primer Drops. Deze vond ik heel erg fijn. Waarom? 1, omdat hij ook meteen een beetje verzorgde. En 2, omdat hij echt een goede basis was voor mijn huid. Mijn favoriete primer is van Hourglass nog steeds. Skin Veil. Ik weet even niet hoe die heet. Dat is ook erg. Ik gebruik hem iedere dag. Daar blijft mijn make-up het allerbeste bij zitten. En deze komt in de buurt. Dat is natuurlijk niet helemaal hetzelfde. Maar het scheelt ook 4 tientjes. Dus ja, ik vond hem heel erg fijn. Trouwens, ik heb echt curry onder mijn nagels. Want ik heb vanmorgen allemaal gekookt en zo. Dus ik hoop niet dat je dat vies vindt. Ja, en alles pech. Of dat je het überhaupt kan best zijn dat je het niet eens ziet. Catrice HD Active Performance Primer SPF 30. Deze vond ik fijn omdat ik hem inderdaad met mijn vette huid kon gebruiken. Hij is sweatproof. Ja, weet ik niet. Ik heb hem vaak gebruikt met de Estée Lauder Double Wear Foundation. En die is natuurlijk van zichzelf heel erg goed. Maar goed, als je echt een butt primer eronder hebt, dan gaat die ook. Het is een beetje de combinatie van een goede foundation en een goede primer. En ik vond hem absoluut niet slecht. Ja, niks mis mee. Hebben we 3 foundations opgemaakt, waarvan 2 budget foundations. Deze is de NYX, hoe heet dat ding ook weer? Bear With Me Tinted Skin Veil. Dan verwacht je erachteraan Tinted Skin Veil Foundation, maar dat komt niet. Het is de Tinted Skin Veil. Dit was ik vond hem meer dan een BB cream, want hij was wel iets dekkender. Hij is alleen niet full coverage en dat heb ik ook echt niet elke dag nodig eigenlijk. En ik heb hem vaak ook in de winter wat gemengd met een iets donkerder. In de zomer even met een vaak iets donkerdere foundation. Want de kleur was net even iets licht in de zomer. En in de winter was hij eigenlijk perfect. Maar goed, ik wilde hem ook wel graag in de zomer dragen. Omdat het dan natuurlijk ideaal is om dit soort producten te dragen. Ik kreeg er een hele mooie snoet van. En dat vind ik eigenlijk wel heel voornaam. Hij bleef geen, dan zat hij 8 uur. Nee, maar dat komt ook omdat ik een vette huid heb. Dat ligt niet per se aan de foundation. En deze is eigenlijk ontzettend goor. Die had ik eigenlijk schoon moeten maken. Maar het is niet eens meer te lezen hoe die eruit zag. Of hoe die heet. Maar ik heb ook echt open geknipt. En dat wil ook wel wat zeggen. Het is de Pretty Natural. Zo heet die. Pretty Natural Hydrating Foundation. En het grappige is dat hier hydrating op staat. En dat die toch mijn heel goed hield op mijn huid. Niet zo goed als een mattifying foundation, maar hij deed het heel erg goed. En het feit dat ik hem heb opengeknipt ook echt wel wat zeggen. En ontzettend mooi resultaat ook. Echt een heel mooi glowy, zonder te overdreven glowy te zijn, resultaat.
En mijn favoriete foundation ever is opgegaan. De Estee Lauder Double Wear Stay in Place. En deze was ik niet van plan nu te kopen. Want ik wilde mijn andere foundations opmaken. Maar ik mis hem ontzettend. Hij is trouwens donkerder. Zit hij in het flesje. Want ik heb hem in de zomer wat gemengd. Maar ik heb nou weer deze kleur ook opnieuw gekocht. 1C2 Petal is de kleurnaam. En die heb ik nou ook weer opnieuw gekocht. Want in de winter is hij perfect. Ik had cadeaubonnen van de Douglas en zo van mijn werk. En van Sinterklaas gekregen. Dus ja, deze, ik heb hem opnieuw gekocht. I'm sorry. Nee, niet, I'm sorry. Ik vind hem gewoon super fijn. En die van Primark is trouwens ook ontzettend goed. Het is een dupe. De Double... Hoe heet het ook weer? Double Care van de Primark. Maar hij is niet hetzelfde. Dan heb ik opgemaakt. Nee, twee concealers opgemaakt. Deze is van Kruidvat Eigenmerk. Kruidvat Eigenmerk heeft, is dat dit jaar of het jaar daarvoor, nieuwe make-up producten uitgebracht. En die zijn echt een bom. De eerste lading make-up van Kruidvat die ik probeerde was ik echt niet tevreden over. Nou ja, half Nederland niet. Driekwart Nederland niet. Tenminste, ik heb weinig mensen gehoord die er wel tevreden over waren over de eerste lichting. Maar nou hebben ze zeg maar een eigen schap bij de Kruidvat, de grotere Kruidvatten. En nou zijn ze echt ontzettend goed. Ik was er echt heel positief verrast over. En het feit dat ik deze op heb gemaakt wil ook wel wat zeggen. Het is de Wear It Nude Under Eye Cushion Concealer with Caffeine Extract. En deze vond ik wel een beetje duperig voor die van Maybelline. Hoe heet die ook alweer? De Age Rewind. Die vond ik ook ontzettend fijn. En deze ook. Niet helemaal hetzelfde. Deze is denk ik misschien nog wel iets minder dekkend. Maar ik heb dat ook niet altijd nodig. Dus is dat per se iets slechts? Ik vind van niet. Deze vond ik heel erg fijn. Deze vond ik ook super fijn. De Tarte Shape Tape. Eigenlijk zou ik willen dat ik hem nooit had geprobeerd. Want hij staat nou heel hoog op mijn wensenlijstje. Dit is een kleintje. En eigenlijk is dat ja, zonde van het geld. Want als je een grotere koopt. Volgens mij krijg je 3 keer zoveel met de grotere. En je betaalt het dubbele van de prijs. Dus met een kleintje ben je echt wel veel duurder uit. Maar dat is met de meeste dingen zo toch? En hij is zo ontzettend dekkend en mooi en egaal en perfecte concealer eigenlijk. En ik stond er in Berlijn mee in mijn handen in de Galeria Kaufhof, dus Sephora zou ik maar zeggen. En ik heb hem niet gekocht en eigenlijk ben ik er heel trots op, want ik wil echt mijn concealers, andere concealers opmaken. Kijk, en deze miste ik echt. En deze miste ik niet echt. Ik heb ook gewoon andere fijne concealers. Maar ik vind hem wel de fijnste die ik tot nu toe ooit geprobeerd heb. Dat wil wel zeggen, toch? Ik heb een poeder opgemaakt en deze combinatie Estee Lauder en Nikia Joy poeder is echt heaven. Nu een beetje lichter hoor. Is echt goud. Dit is zo'n ontzettend fijn poeder. Ik heb er nou ook de compact versie van besteld en een nieuwe loose powder. Ik heb nou eentje in gebruik nog en een eentje op voorraad. Dus ik heb 3 in totaal. Nou, deze is leeg. 2 in totaal nog. En dit is zo'n fijn poeder. Oh. Zo mooi egaal, zo mooi flawless effect. Het blijft super goed zitten. Dit is een van de poeders die het beste blijft zitten bij mij op mijn huid eigenlijk. En vooral inderdaad de combinatie met deze en dan het liefst dan nog de oude glas primer eronder. Dat is echt mijn gouden trio. En deze, het is wel wat prijziger, hij is rond de €40. Maar je doet er heel lang mee en het scheelt. Ja, weet je, ik wil gewoon graag dat mijn make-up lang blijft zitten en dat heb ik er wel voor over. Dan heb ik 1 bronzer opgemaakt. Eentje van Hourglass. En nou is het niet heel speciaal, want het is een kleine verpakking. Maar toch, ik bedoel, ik heb hem wel opgemaakt. Hier in de hoekjes zit nog wat. Dit is trouwens de pen, dat roostertje. Maar dat is geen bronzer meer. Dat is alleen het illuminating gedeelte. Dus ja, weet je, dat krijg ik er gewoon niet meer uit. En als krijg ik het eruit, dan heeft het geen bronzing effect meer. Dus, maar ik beschouw hem als op. En ik ben er eigenlijk trots op. Een afpoederpoeder. Of een afpoederpoeder. Een fixeerspray. Deze is van Catrice Mattifying Prime and Fine Anti-Shine Fixing Spray. Ja, deed hij wel. Mijn favoriete fixing spray is nog steeds die van Girard Cosmetics. Maar ik kan die niet meer vinden. Volgens mij op Beauty Bay. Maar dan moet je er speciaal voor in Engeland gaan bestellen. Op het douanekosten. En deze was prima. Catrice heeft ook een andere variant. De Oil Free Extreme Matte. Hoe heet dat ding ook weer? Die heb ik nou in gebruik. Nee, Transfer Proof heet die. Dat je dus ook een mondkapje kan dragen. Nou moet ik wel zeggen, dat werkt niet helemaal naar behoren. Maar toch beter dan zonder fixing spray. En deze vond ik heel erg fijn. Maar ik vind een andere variant fijner.
twee lipproducten opgemaakt, waarvan deze echt vanmorgen is opgegaan. Ik krijg er niks meer uit. Dit is de Pixi lipgloss. Dit ding volgens mij gewoon Honey Sheen. En ik dacht dat het ook nog een naam had, maar het is in ieder geval zo'n volumizing lipgloss. En deze vond ik heel erg fijn. Ik hou niet zo van dat tintelende gevoel op mijn lippen. Dus daar vond ik hem, ja, gebruik ik hem niet voor. Maar heel graag voor over een lipstick heen. En dat gaf een heel mooi shiny resultaat. En een beetje, ja, ook wel wat meer volume. Terwijl het toch niet je lippen uitdroogt als je het over een lipstick heen doet. Dus dat vond ik heel erg fijn om hem zo te gebruiken. En een lippotloodje van Essence. Essence heeft super goede lippotloodjes. Echt, die zijn koning. En dit is de naam is weg. Leuke naam, hè? Naam is weg. Maar de Essence Stay 8 Hour Lip Liner. Ik weet even niet meer hoe die heet, maar ik heb er nou ook weer eentje in gebruik. Welke heb ik nou in gebruik? Deze is een beetje, lijkt een beetje op Faux. Ja, ik kan hem niet meer swatchen, want hij is echt op de pop. Daar is hij een dupe van en heb ik nou een iets warmer kleurtje in gebruik. Maar die zijn echt heaven, die potloodjes van Essence. Wat ook heaven is van Essence, zijn de mascara's. En ik heb hier mascara's die echt op zijn. Dus niet die ik 6 maanden heb laten liggen en daardoor uitgedroogd zijn. Ik heb echt de mascara's die ik echt bijna dagelijks heb gebruikt. Ik doe meestal zo'n 3 tot 4 maanden met de mascara. En eigenlijk moet ik die nou in mijn everyday bakje heb zitten ook weer opruimen. Dit zijn allebei de Lash Princess mascara. Die vind ik heel erg fijn van Essence. Ik vind een nieuwe variant, die roze, heel erg fijn. Die heb je ook in blauw, een waterproof variant. En ik vind hun Fiber, die met die paars, heel erg fijn. Essence loopt eigenlijk om van de fijne mascara's. Ik moet wel zeggen, dit is de volume variant en dit is de curl en volume variant. Ik merkte niet heel veel verschil. Ze deden het allebei ontzettend goed. Deze vond ik net even iets mooier resultaat. Omdat hij net wat meer lengte gaf. Maar ze zijn allebei geweldig. En dit is een mascara primer die ik eigenlijk ook vooral gebruikt heb op het moment dat ik net even wat meer tijd had voor mijn make-up. En me even lekker echt lekker wilde tutten en even mooi wilde voelen. De MAC False Lashes Maximizer. En deze heb ik echt nog geprobeerd te rekken door in het warme water te doen. En weet ik veel wat allemaal. Maar hij droogt vrij snel uit. Dat vind ik een nadeel. Ik heb er ook eentje van Essence geprobeerd. Ik heb eentje van Catrice geprobeerd. Maar toch zijn die niet zo fijn als deze. Deze maakt mijn wimpers zo mooi lang. En het droogt transparant op. Het is wit. Ik weet niet of ik het nog kan. Ja, ik kan het nog wel laten zien. Het is wit, maar het droogt transparant op. Dus je zou, je krijgt niet van die Sinterklaas wimpers, zou ik maar zeggen. Het is echt, ja, gewoon zwart. Als je dan een zwarte mascara overheen doet, uiteraard. Ik heb nog nooit geprobeerd met bruin. Dat zou ik ook wel eens willen proberen of het er dan niet doorheen komt. Dan heb ik 3 wenkbrauwproducten opgemaakt. Dit is de wenkbrauwgel die ontzettend vies eruit ziet. En dat is ook, ik denk dat je niet hier onder een microscoop wil leggen en weten hoeveel bacteriën hierin zitten. Maar ik denk dat dat voor heel veel van deze producten geldt. Model & Co zat in de Steltone box. En ik vond hem prima. Hij maakte mijn wenkbrauw niet krokant. En dat is fijn, want ik heb echt een hekel aan van die wenkbrauwen. En ja, ik vond hem best heel erg fijn om lekker even, ja, mijn wenkbrauw in een model te brengen. Ik hoef eigenlijk, ik heb het wel gedaan, maar mijn wenkbrauw niet per se bij te tekenen. Eigenlijk zou het voldoende zijn om gewoon een transparante wenkbrauwgel te gebruiken. Maar ik doe het wel, want ik vind het net even iets mooier. En daar gebruik ik, heb ik heel vaak deze 2 potloodjes voor gebruikt. Deze is van NYX Micro Brow Pencil in de kleur Taupe. Die past heel goed. Ik heb ook een andere kleur in gebruik. Nou, maar Taupe past er net even wat beter. Omdat het ook echt een mooi assig kleurtje is. En het is gewoon, ja, ik kan het niet meer laten zien, want het potloodje is echt op. En deze vond ik ook super fijn. Deze is van Essence, de Micro Precise Eyebrow Pencil. Een beetje lichter misschien. Eyebrow Pencil. En die kan ook, laten zien, ook helemaal op. En deze doe je heel kort mee. Ik denk dat ik hier maximaal 2 tot 3 weken mee doe. Ik heb er nou trouwens eentje van de Action in gebruik. En die is fijn. Maar de pest is, ik kan het niet meer vinden in de winkels. Het is gewoon niemand te vinden. Terwijl dat een super fijn wenkbrauwpotloodje is. Maar daar ga ik ook niet heel lang mee doen, denk ik. En Catrice heeft trouwens ook hele fijne. Verbaast mij dat hij er dit jaar niet bij zit. Maar ja, helaas. Dan heb ik nog een oogschaduwachtig iets opgemaakt. Ook van NYX. NYX is wel goed vertegenwoordigd eigenlijk. Ik vind het ook gewoon een heel fijn budgetmerk. Maar waarom er dan niks van 11 of zo bij zit? Want dat gebruik ik ook heel graag. Dit is de Glitter Goals. En hij is, zoals je ziet, onderaan niet helemaal op.
Maar hier ben ik ook allemaal mee aan het winkelen geweest. Om lekker in warm water te doen. En om maar het vloeibaar te maken en eruit te schrapen. Maar het gaat gewoon niet meer. En eigenlijk is hij ook gewoon helemaal op. Behalve dit laatste uitgedroogde kontje dan. Dus ja. Op. Heel erg fijn. Vooral op dagelijkse basis. Even hup. En een eyeliner als je al zin had. Want ik lap echt de regel dat je geen oogschaduw alleen op je ooglid mag doen aan mijn laars. Kijk, nou heb ik wel een volledige look. Beetje taupe-achtig. Maar op een dagelijkse basis doe ik gewoon oogschaduw alleen op mijn ooglid. Dikke prima. Dan heb ik nog iets opgemaakt waarvan ik heel erg behaalde dat het op is. En ik heb nog steeds geen nieuwe. Het is een topcoat. En dit hoort ook wel een beetje bij make-up, toch? De Sesh Vite. Hij is ook helemaal uitgedroogd en lamlendig. Maar dit is de fijnste topcoat die ik ooit heb gehad. En ik wilde hem opnieuw kopen bij de Douglas, maar hij is uitverkocht. Dus moet ik er een keer speciaal voor bestellen. Ik ga hem echt een keer bestellen. Deze topcoat droogt zo snel. Ik heb heel vaak dat ik lekker 's avonds mijn nagels zit te lakken. Heel gezellig, lekker bij de haard. Nee, dat is niet waar, maar hè. Tijdens tv kijken of zo lekker mijn nagels zit te lakken. En dan ga ik 2-3 uur later naar bed. En de volgende dag zitten er putjes in mijn nagels. En denk ik heb het gewoon... Sorry, 2-3 uur laten drogen. Hoe kan dat? En met deze heb ik dat niet. Ik kan hier een half uur daarna naar bed gaan en mijn nagels zijn droog en zijn de volgende dag nog steeds mooi. Nou moet ik ook wel zeggen dat dat plaatje erachter. Ik lig altijd met mijn hand daar tegenaan. Ik lig altijd op mijn... Ja, waarom vertel ik dat maar? Maar goed, zo. En dan met mijn hand. Dus ik denk dat dat gewoon dan die stof in mijn nagels gaat of zo. Maar je zou zeggen, na 3 uur moet dat toch uitgehard zijn. Of in ieder geval droog. En dat heb ik eigenlijk met 9 van de 10 topcoats. Behalve met deze. En hij is ook maar 7 euro of zo. Vind ik voor zo'n fijne topcoat echt meevallen. Dan heb ik nog 2 mini... proefmonstertjes opgemaakt. Ik heb dit jaar weinig parfum opgemaakt. En hoe het komt? Ik denk omdat ik vooral veel dezelfde geurtjes heb gebruikt. Die van de Body Shop, de White Musk, heb ik heel veel gebruikt. En eentje van Rituals, die is bijna op. En die zit in mijn tas. Die zat in de Rituals Zomer Adventskalender. Eigenlijk is flauwkul een Zomer Adventskalender. Maar ik vond hem super leuk om te unboxen. Dit is Lady Million Empire. Deze vond ik heel fijn. Heb ik ook in het groot gehad. Die is ook opgegaan vorig jaar. Ik heb nog te veel parfum. En eentje van Issy Paris. Weet ik niet meer wat ik ervan vond. Maar hij is opgegaan. Dus ik neem aan dat ik hem lekker vond. Want anders was hij niet op. Dit was alle make-up die ik heb opgemaakt in het jaar 2022. Catrice goed vertegenwoordigd. Essence goed vertegenwoordigd. NYX goed vertegenwoordigd. En ook wel wat grote favorieten opgegaan. Die primer van Hourglass had ik eigenlijk misschien ook wel in verwacht. Maar die zit nog voor de helft vol, die tube. Maar dit zijn toch wel de 2 favoriete producten. Wat dan toch wel weer duurdere producten zijn. Hoewel, dit is ook echt een favorietje. En deze trouwens ook. Ik weet het niet meer. Ik kan niet kiezen. Maar dit is ook echt een heel fijn lippotlood. Dit was het. Ik hoop dat je het leuk vond. Ik wil je bedanken voor het kijken. Vergeet je niet te abonneren op mijn kanaal. Doe even een duimpje omhoog. En druk op de rode knop. En dan wil ik je bedanken voor het kijken. Heel graag tot de volgende video. Doei!